Ja, je herkent het allemaal, het gezegde oude liefde roest niet. Nou, dit past wel heel erg goed bij het theaterstuk van John Rouvroy. Want dat theaterstuk, wat hier nu met in Maastricht gaat staan, 26 en 27 april, daar sting er ook al 25 jaar geleden met in Amsterdam. Leuk dat ze hier bent. Ja, leuk. Nu heb ik die groene stukjes van het eten. Maar John, wordt het wel lekker? Oh, heel lekker. Laat me eens even kijken. Nee, het zit helemaal goed. Het zit helemaal goed. Oké. Hé, maar John, een theaterstuk, een theatermonoloog, De Pupil. Ja. 25 jaar geleden begon het er allemaal met. Ja. In Amsterdam. Wie ben je in Amsterdam terechtgekomen? Ik was juist klaar met de toneelacademie in Maastricht. En ik heb toen eerst in Limburg, in het Bonafante Museum, een aantal voorstellingen van De Pupil getoond. Daar kwamen hele schoene reacties op. En ja, toen hadden we gezegd van, dat zou jammer zien dat hij blijft. Maar wie komt ze dan in Amsterdam? Ik had natuurlijk collega's van de toneelacademie, dus die zeiden op een bepaald moment van ja, dan moest gewoon bellen en voor gaan spelen. Dus ik ben op een bepaald moment gewoon. Het is wel een grote stad, hè? Ja. Dus ik heb op een bepaald moment de directrice van de Leidse Pleintheaters gebeld en gezegd van ik heb een mooie voorstelling, mooie kritieken hier in Limburg, mag ik komen voorspelen? En die zei, ja, ik ga nu meteen in het Nederlands, maar dat komt omdat het toen ook in het Nederlands... Maar dat maakt helemaal niks uit. En die zei, nou, dat is goed, kom maar langs. Dus toen ben ik op een middag naar Amsterdam gegaan en toen heb ik voor haar een soort privévoorstelling opgetreden, of het stuk laten zien. En zij zei van, vind ik mooi, kom maar spelen. Dus toen gebeurde het dat in de eerste week van september, toen het seizoen begon, stond ik opeens een hele week in een van de theaters op het Leidseplein. Als Maastrichtse jongen. Nou, en dat was spannend. Want ik kwam daar met mijn vriendin aan en ze maakten ook van die hele grote borden en affiches voor buiten op de wand. Daar stonden we levensgroot op. Niemand had natuurlijk ooit van mij gehoord. En jij was natuurlijk dus apetrots. Ja, apetrots en doodsbang. Kan ik me ook heel goed voorstellen. Van, hoe moet dit aflopen? En nou, je merkte het ook. Ik stond in de kleine zaal en naast mij stond Toneelgroep Amsterdam. En die speelde een nieuw stuk van Isha Meijer. En die kleedkamers die liggen dan bij elkaar. Dus 's avonds kom je elkaar dan tegen. Dus die hadden heel erg zoiets van... wie is de Limburgse jong daar? En wat deed hij en wie komt hij? En Isha Meijer, dat was een beetje een plaaggeest. Ja, want die Isha Meijer... Ja. Jij hebt uiteindelijk gekozen voor het stuk De Pupil, hè, Ja. van Harry Mulisch. Ja. Maar Isha Meijer was het daar niet helemaal mee eens, hè? Nou, ja, ik heb er veel van geleerd. De eerste dagen kwam ik moet eerst even zeggen van niemand kende mij natuurlijk, dus er kwam ook nauwelijks publiek. Dat moet je ook. Aan hoeveel mensen moet ik dan denken in de eerste voorstellingen? Heel weinig. 2. Hey, kijk eens daar, wat daar nu allemaal nu al zit bij Limburg vandaag. Zoveel als wat hier zit heb ik nooit gehad. Toen. Toen, hè? Zeg ik. Toen, hè? Oh. Nee, het was echt waar. Maar ja, het voordeel was natuurlijk, het is een monoloog, dus ik stond zelf ook alleen op het toneel. Maar er waren heel weinig mensen. En Isha Meijer kwam iedere avond langs de kleedkamer en dan kwam die zo van... En? Vanavond meer dan 4? Was dat niet ook een beetje jaloezie? Dat weet ik niet. Maar en op een bepaald moment had hij zoiets van... Goh, heb jij een rijke vader of zo die de boel hier heeft voor je afgehuurd? Was dat zo? Nee. Maar wel een lieve papa, hè? Een lieve papa, maar goed, het was gewoon op basis van die auditie. En toen kwam hij later in de week kwam hij een keer... en toen gaf hij mij nog een soort van vaderlijk advies. En toen zei hij van, ja, je bent ook stom... want je had geen stuk van Harry Mulisch moeten bewerken... of een boek van Harry Mulisch. Want in Amsterdam houden ze helemaal niet van Harry Mulisch. Je had bijvoorbeeld iets van Simon Carmichael te moeten nemen of zo. Maar waarom dan die keuze van jou, van Harry Mulisch? Ja, omdat het een fantastisch mooi verhaal is. Toen ik in het laatste jaar van de toneelacademie gingen wij naar München. Naar de Münchener Kammerspielen. Grote voorstelling. En daar zag ik een voorstelling van een actrice alleen. En die speelde een stuk over het leven van Gertrude Stein. Gertrude Stein was een dichteres. En die kende eigenlijk op persoonlijke noemer... kende die Picasso en Matisse en Cézanne. En dat stuk dat gaat eigenlijk over hoe ze het alledaagse contact wat ze met die mensen had... hoe dat verteld werd. Die voorstelling was dus 1 actrice, geen decor. En die vertelde eigenlijk over haar leven. En wat er gebeurde was dat je zat in de zaal... en die deed dat zo spannend en zo beeldend...
dat je totaal vergat waar je was. En je zat helemaal in die tijd. Dus als hij op de thee ging bij Picasso, ging hij mee. Dat effect. En ik zag dat toen en ik dacht van dit vind ik zo spannend. Dat je met zo weinig middelen mensen in de fantasie mee kunt proberen krijgen. Ik dacht toen van dat wil ik ook. Maar goed, toen, een tijdje later, toen vond ik dat... oorspronkelijk is het een novelle van Harry Mulisch. En toen dacht ik, ja, dit verhaal, daar zou dat mee kunnen. En dat was de uitdaging. En waarom heb je daar nu voor gekozen om 25 jaar later dit weer opnieuw te doen? Ja, dat is een goede vraag. Nou, ik heb in de periode die daarna kwam heel veel gespeeld. Daarna ben ik me voornamelijk bezig gaan houden met regie. En dat zijn jaren geweest waarin het heel groot was. Met heel veel acteurs en ook hele grote producties met muziek en dansers en film en alles erop en eraan. Heel veel toeters en bellen. En dat is hartstikke spannend. En nu ben ik op het moment even terug bij die uitdaging van... Goh, hoe zou het nou zijn als je zoiets simpels, zoiets kleins... waar het eigenlijk alleen maar gaat om het verhaal... en het verhaal zo levend mogelijk vertellen... zou dat nou nog werken? Want we leven nu in een hele snelle tijd... en alles mag een paar minuutjes duren en dan gaat het alweer door. Maar denk je dat het nog werkt? Ik denk het wel, maar dat is wel de uitdaging. Dus dat ga ik volgende week uitproberen. Als mensen na een kwartier gillend weggaan... 26 en 27 april in het Cumulus Theater in Maastricht. Maar het lijkt me ook ontzettend lastig om een theatermonoloog te doen. Want je moet het helemaal alleen doen, hè? Dat klopt, maar toen ik net Vincent zag, toen dacht ik van wauw. Ik was daar heel erg van onder de indruk. Het lijkt er een beetje op, hoor, want hij gebruikt heel veel technieken die je als acteur ook gebruikt. Maar ja, goed, je moet het voorbereiden. Je moet een hele hoop tekst uit je hoofd leren. Je hebt nog een aantal weken hè, om je voor te bereiden. Nee, volgende week. Oh, volgende week. Nou, een aantal dagen dan. Ja, daarom. Ben je er helemaal klaar voor? Ik ben er helemaal klaar voor. Nou ja, heel erg veel succes. Dankjewel. En Geert Kinterbiezen, 26 en 27 april in het Cumulus Theater in Maastricht. Dan gaat je eigenlijk 25 jaar geleden het theaterstuk weer herbeleven in Maastricht. Heel erg veel succes. Okay. Dankjewel dat je hier wordt.